Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Mannen, stel je eens even kort voor. Laat maar komen, Mark. Ik ben Mark Hermans. Ex-lid van Ubberdorf. nog 2 weken. En dan hebben we de Madame ook kennen. De Lumig misschien nog. Allela. Ik ben Donnie Haan, bestuurslid van de Koninklijke Harmonie Sint-Filomena Chevemet. En morgen voor de verhaal. Nick, tel even een tipje van de sluier op. We gaan het hebben over het matineeconcert op zondag 6 oktober op de Maat in Kerkhof. Samen met... Een man en eeuw. Nick, vertel eens een beetje over de historie van die harmonie. De harmonie is opgericht op 6 augustus 1899. Besteedt dit jaar 124 jaar. We hebben ongeveer 50 spelende leden, plus 30 jeugdleden. En we zijn een bruisende harmonie. Kan ik echt zeggen. Hey, dat is in een notendopje, maar zo vlot kunnen ze niet van mij af. Nee, Neem eens een paar hoogtepunten van die fenomeen, wat die in die 125 jaar aan het met je malen. Ja, dan ben ik net van 100 jaar geleden wist. Maar dat wist ik misschien niet. Nee, dat wist ik niet. Nee, maar in de begin 60 jaren zijn ze naar Italië geweest, naar Forli, concertreis. Ze hebben concertreis gemaakt naar Sint-Petersburg, Shanghai, Noorwegen. Shanghai? Ja, Shanghai. Wie kunt ze dat willen in Shanghai? Connecties heet dat. Ook in Italië hebben we nog zelfs een mooi concert gegeven. Dus ik zag al Forli, maar we zijn nog aan de andere zijde van Italië geweest, de Amalfi-kust. Dus wat dat betreft, we zijn een reizende harmonie. Stad-bonds concoursen gewoon veel op reis. De maakt zich tegenwoordig gelukkig prijzen wensen als harmonie een volledig korps door haar storen. Want iedereen had behoefte aan jeugd. Ja. En wanneer dat bij u toch val is, dan prima alvast voor de meneer op u dat doet. Mark, ik ga even naar die. Ik zag mijn hoogtepunten huren. Wat is ook van Florussie kant. Ja, ik zou zeggen, los je op. Voorzitter, je moeilijk in een setting in de studio, los je over hetzelfde. Nou, de samenwerking met de Filomena voor eigenlijk ook hebben jaren gedaan. Nico Ploem, de Knieper Miets Ploem concerten. Hanfo in de Schouwburger, maar een hele prachtige concerten gehoord met nostalgische muziek. En daar had de kerkrusje gebackt, zeg maar. Ja. Dus we dongen de Nico Ploem repertoire samen met de Filomena. Joost zong dat dan met name zo. Dus, en daar is eigenlijk een beetje de bron gelaat voor waarin ze samen gaat ze doen. En wie lang is dat je Dat is jaarlijks. Eigenlijk is het jaarlijks. Maar we doen Joost liggen een paar jaar niet meer mee, maar we zijn er wel met gestart. Zo. En ik denk dat dat een jaar of 10 geleden is. Mm-hmm. En dan houdt ze dus enige concert waar Hele en Kerkhoff weer een beetje liggen te Angela. En dan is de bühne voor de hoorsheet, zeg maar, voor de film. Dat is de Kerkhoffje, zeg maar. En dan gaat ze over de verkeerde kant van het podium. Dan kunnen ze bij Hele. En dan zit er wie zit ze? TOG. Ja, de TOG van Welte. En die spelen dan de kniepernummer, zeg maar. En dan giet het een beetje tegen die op. Maar dan zie je toch dat dat een gouden formule is, waar? Een beetje vregelen, een beetje Angelen. Ja. Maar alles in volledige harmonie. Met dat antiek allemaal voetjesshot. Uiteraard. Maar het is wel zo dat toch wel harmonieconcert. Eigenlijk gehoven wij terug zo'n in een fantastische setting. En moet ze eigenlijk eens gehuurd wat van klanken hoe zo'n harmonie komen. Hoor. Dat is natuurlijk apart. En daarom vond ik nog schön dat ik benaderd word om het thema over te maken. Want wanneer ziet u artiesten in een live setting met een harmonie? Zelden of nooit. Ja. En het is natuurlijk zo dat ze natuurlijk wel ook in harmonie nu de gast die het ken, zeg maar. Die het kennen. Ja. En er is wel kwaliteit een keer. En ik mag wat zeggen dat vuur allemaal met veel spas de samenwerking had gehad met de film. En dat ging 3 weken ook. En dat waren met name alle nummers van Nico Ploem die voor dat dongen in die battle, zeg maar, tussen Knieper en Ploem. En die nummeren gunt van natuurlijk dan ook weer live in Kerkhoff op de maat te samenspelen. Neem net weg dat voor toch ook een rode draadhand naar Ummerdel neer. Ja. Dus het 44 jaar, wel. Ja.
Nog één keer, hè Henk? Nog één keer. Maar volgens mij is het praatje verkocht, waar er is dus niks met ze krijgen. Ja, geloof 3 kaarten. 3 kaarten. Nou, dat is toch wel erg leuk. Nou, in ieder geval voor hand dus 2 dagen. Abschiedsconcert. En dus festpaviljoen op de baan. Ja. En voor hand op vrijdag of een beginnen dan. Met eigenlijk greatest hits avond is dat. En voor nummer eigenlijk gewoon afscheid van een Kirchhoffs publiek met een gans weekend fest. Die filmen natuurlijk in een prachtige setting. Wat kennen de Ludo over? Kennen we het gewoon vertellen over de artiesten? Of staat er iets van, nou, we willen nog even ergens over? Nou, ik denk dat het programma, Nick, dat is even verteld wat er gaat gebeuren. En dan komen vanzelf de artiesten. Dat bedoel ik. Ja. Wat gaat gebeuren? Om 2 uur gaat het paviljoen open. 3 uur starten we. Er winkt 4 de pauze winkt de Italiaanse thema's. Italiaanse muziek. Andrea Bocelli, Laura Pausini, ouverture van Verdi. Dus eigenlijk een Italiaanse sfeer. Ja, maar een link naar die reizen van u. Ja. En als artiesten gaan optreden Floor Bosman en de Luc Vroon. En na de pauze Nico Plum. Ja. Door Nico hier op. Ja, maar we hadden hem opgegraven. En normaal praat van wie schön zou we dat vinden? Ja, maar ik denk dat geweldig vind. En vergunt kun die nummer live spelen. Joost gaat dan ook vol zingen, denk ik. En ik ga natuurlijk met alles of het zich toeren-LP's dan bij me. Met die opnames van de Nico. Oes de jaren 50 wat eigenlijk geen meer kan luisteren. Want dat staat niet op Spotify. Dat kan ze niet op internet downloaden of rappen. Dus dat gun ik dan los. Ik ga een oude pick-up en een dubbele pick-up. Had je al eens gezien misschien, hoor. Deze wel voorzichtig dat hij geen LP verrekt, weet je nog? Ja, dat was vorig jaar is mij dat met de vastelof en is mij geen plaat echt is mij kapot gegaan. In oude bakkelieten. Maar weet je wat ik leedje ervan af is? Er staat er kniepen en dan kunt er ploemen van de kniepen is er. Dus ik ken die plaat wel opbroegen, snap je? Ja. Dus vergeet dan ook even luisteren wie de meester zelf het had gedaan. Dus voor echt een beetje een nostalgieconcert. Is 100 jaar is ze dan overleden eind van het jaar. En dan kan er voor eeuwig Nico Plum nog eens een keer in het zonnetje zetten. En wacht even, wat zei ze? 100 jaar overleden? Nee, sorry, 100 jaar worden... sorry. Je geboren. Ja, is eigenlijk de linkje laat. En dan ook meteen met het genre van het programma eigenlijk. Ja, dan hebben we echt richtig Kirchhoffsche, rituarische muziek, hoor. Want dat is toch eigenlijk de eerste matador dat dan met je begonnen is. Het rituarisch. Ja. We moeten het even erin werpen. Ja, dat durven jullie nog wel even oesleggen voor de lui, dat ze wisten wat dat is. Hij had deze avond de laatste, nee, niet de laatste, nog repetitie, waar? Wat kan ze stellen, Nick? Jedetje smeert, zit ze erin of moet nog ergens geschaafd werden? Er zal immer even geschaafd moeten worden. Maar dat is niet erg, dat huurt erbij. Natuurlijk, live muziek, dat huurt je, waar? En het mag natuurlijk niet in de vals blazen, maar live is live. Ja. Maar dat is een andere titel. Maar Mark, door Joost en Doe, die gunt dus echt dat Plum-gebeuren doen. Ja, en dan laat ik die pleitje ook huren, zeg maar. En dan gaan we dat repertoire, het tweede deel. Dus jullie dus op een zondagmiddag net denken, morgen wel naar het Hertenpark. Daar komen ze een keer maat op. Om 2 uur voorbij. Het kost 57, maar dan krijg je ook een tas koffie en een lekker stukje vlam. Van bakkerij Vonken uiteraard. Krijg je dat, aaienbonnen. En has een ganse middag alleen maar geweldige schoon muziek die live gespeeld werd door veel Kirchhoffsche artiesten. Laat ik het nu aangesproken. Toen zei er nog kaarten bij u is verkocht, hoor. Ja. 4 en 5 oktober is uitverkocht. Ja. 2 kaarten op de vrijdag nog, zeg maar. Ja. Voor dat evenement zijn waterkaarten te krijgen? Ja. Die kan ze op internet krijgen. En dat is Tickly heet dat. Ticketshop Limburg is dat? Ticketshop Limburg, daar kan je gewoon het evenement aanklikken. En dan kan je gewoon een keertje online betalen met Ideal. Maar wanneer dat zo moeilijk is, kan je naar de Deurberg. Daar liggen ze ook.
En die zitten... En nog. Of Brasserie Juwen. Ja, of Brasserie. Brasserie, ja, die ligt daar never. Ja, ligt daar never. Dus even voor de duidelijkheid. Tegenover de oude HEMA, want net zei Miguel dat er Deurenberg is voet. Ik zei, nee, dat zit tegenover de oude HEMA. Dus. Of net tegenover de HEMA. Ik zei niet de oude HEMA, nee, tegenover de oude Eyang van de HEMA. Ja. Door zit hij. Dus op de ek waar vroeger... door Bergsteezo's. Of we het zo maar zeggen. Dus mensen er maanden afloopt richting die angerpassages, dan kunnen ze door van de link langs. Ja. Boekhandel Deurenberg op de Neerspringstraat nummer 3. Ja, dat weet ze wel goed. En dan kent ze ook al de merchandise van allemaal nerven al heel van te vuren. Dus van t-shirts, van onderboxen, van mochten, van... Nog één keer staat dat erop. Je gaat een beetje door de Voetbal Inside artikelen. Ja, absoluut. Ja. Vooral nog rode onderboxen los te maken. Ja. Van vuren jellen van Hinge Zwart. Ja. Ja. Dus, en van Hinge Jolis Jolen. Ja, erin is erin. Ja, ja, jongens. Ja, dat is mensen met de magen van de steeds wat ik kies dat. Van oude leem op de radio. Van die groepen die anderen toepen. Even een tekst in één vloepen. Halleluja. Ja, halleluja. Op bekende melodieën die ze krauwen. En dan nog een sauwen met de slappe breuzen. De oezemannelijke kei. Alle strooms voor kabinei. Die kopieermachientjes, die mochten niet jouw eeren. Maar kon de leren, want die heren zich niet generen om die domme teksten te favoriseren. Ja, en dit wordt even Jans lang geleden, maar ik ken ze al eerder verzagen. Ja, dat wordt de allereerste dialectrap van Nederland. Oude Leem. En dan hoeven we opgeschickt naar TMF, zo maar voor de flauwekul, omdat voor de Erik de Bruin of Erik de Zwart. Erik de Zwart over een keer op een fest ontmoet. En dan hand van hem de videoclip over gemaakt. Ook met alles vrouwelijk erbij. Richtige raps met dat vond ik Erik wel leuk. Dus we moeten die eigenlijk bij TMF voeten we hot of not. En dan koet ze dus bellen. En dan wordt bij TMF koet ze dan iedere dag hoe dat dan verlengt, zeg maar. En voor zo'n Jaanse weg op de televisie weer. Dus, en toen kroeg Jo van der Laarschot, onze accordeonist, kroeg een telefoontje op een zondagmorgen of voor in Amsterdam willen optreden bij een rapfestival. Dat was voor de eerste keer. En dan zei hij, waar is dat? Amsterdam, nee, loop maar. Maar nu, dat was een nieuwtje, waar? Ja, voorhand door de cliphand gemaakt. En voor worden er clip kwijt. En voorhand nu in het kader van het... bij Jezus, maar voor alle foto's en alle video's. Hand voor de videobank waar je vond. Wat loopt dat? Ja, bij de Joos op de cel. VHS-nummer. Ja. Jo Jans zou de moeder. Je hebt dus overhouder eigenlijk 2 voor, dat kan niet. Maar die gaan voor dus nu even remasteren en digitaliseren. En hem lossen voor op de concerten nu... tijdens ons optreden los voor hem lopen. En daarna duiven we op YouTube en dan kan je er nog eens een keer kijken. De allereerste dialect rap van Nederland. Rap, ja. Goed, dat dus even als bruggetje naar die plaat waar ik graadje traint hou. Oude Leem, we horen Erik de Zwart duidelijk zijn huur. Nick, waarom moeten de lui, wanneer ze nog twijfelen, naar dat matinee-concert komen van de Harmonie Sint-Philomeen in combinatie met de artiesten die zich graadje onpassen? Waarom? Ja. Gewoon vanwege het feit dat het een schöne middag zal zijn. Leuke muziek, schöne artiesten. En dan hebben ze echt voor weinig geld hebben ze een schöne middag gehad. En de kies nog jij erbij, wacht. Ja, de koffie en Vlaam, Christel erbij. Maar 750, ja, luister jongens, dat... Ik is er nog geen knie voor gedekt. Nee, ik wou graag zeggen. Nee, dat ja niet meer. Nee. Dat is geen knie meer. Mark, best wel gaan toevoegen, jong? Nee, ik freue me erop. Vooral omdat het wel eens gaat anders is als wie anders. Weet je, normaal is allemaal ook zo'n harmonie en fanfare. Die moeten ook stuks, moeten ze het zo concert. Maar hij is het meer dat het ook van ons het hart kunt. Omdat er een repertoire werd gespeeld wat ze normaal niet vlot spelen. Waar geweldige solisten bij zijn. En waar een all-kerkruidse line op hand.
erbij had, waardoor je het complete meerwaarde gaat krijgen. Als alleen maar gewoon een concert, zeg maar, op een zondagmiddag. By the way, nu wil ik toch die Harmonies en Philomena even in het zonnetje zetten. Ja. 125 jaar. Dat denk ik. Jubileum, hè? Dat is toch behoorlijk jet. Is door boeten het WMC, is door boeten het WMC wel eens zoiets gebeurd op de maat? Ik denk het net. We moeten voorzichtig zien, maar ik had ook gehad in die hersenpan liggen graven. Dan weet ik wel dat die iets later is. Ik dacht het niet. Maar ik dacht het inderdaad niet. Er zullen wel diverse evenementen zijn geweest die gratis toegankelijk worden. Hè? En tijdens het WMC en dergelijke. Maar dit, en met Itrit, en met Vlaam en Kaffe en de Janse Mikmak. Ja, wat wil ze nog meer? Waarom? Nou, weet je, leuk is, Floor Bosman is natuurlijk een Kerkraadse ster. Aan de hand van Luc Vroon. Dat is misschien niet minder bekend, maar die staat bekend als de zingende slechter van Zumpelveld. Ja. En die had tegenwoordig zitten bij de opera. Of zo, dus dat is zich echt... klassiek. Ja, klassiek in het profileren. En dat zijn wel Luo's eigen kweek, zal maar zeggen, die wel voor het voetliggend treden met een gans groot orkest en flink uitgepakt werd. En vergunt dus gewoon lekker Italiaanse sferen. Dat hoeft toch net met de auto erin te varen. Italië kunt nog erg gaan, zeg maar. En daarna gaan voor nog tot Nico. Ja, wat wil ze dan nog meer? Sowieso. Ja, en tegen die tijd ze hadden misschien geen warm als wie nu was. En dan met die Italiaanse muziek, ja, dan kiezen van de link toch al warm. Ja, en dan zou het rennen. Met de Italiaanse muziek krijgt het ook warm. Nick, dat 125-jarig jubileum. Wat steekt er op dit moment nog allemaal aan te komen in het kader van dat 125-jarig jubileum? Van de Harmonie Sint Philomena. De koninklijke harmonie. Ja, ik wou je zeggen, wat non de jus. Koninklijk. Excuse me. Nee, we het matinee-concert op 6 oktober. Hebben we in december, 14 december, Christmasconcert in de Jaja zo. Dan hebben we het Knipa Ploem-concert in januari. We hebben dan ook nog in juni het Gala-concert met Marjolein van Gilt als zangeres. En we hebben op 16 augustus feestavond, grote feestavond, ook niet alleen voor leden, maar ook voor Angerlu, iedereen. En alles werd steeds onder leiding, muzikaal gezien, door Jos Kuipers, onze dirigent Aljore. En ja, dat gaat perfect. En er zullen uiteraard ook jubilarissen zien en die werden gehuldigd op 2 november, hè? Die weer op 2 november, op Philomena-dag. Ja, werden die gehuldigd. Dat is gewoon een fenomenale dag. Een fenomenale dag. Een Philomena. Ja, inderdaad. Philomena dag. Ja. Alle gegevens, kent ze ook via de socials, kent ze die nog kregen natuurlijk. Facebook, we hebben een eigen website. Ja. Dus dan kent ze allemaal ook die informatie nog een keer nalezen. Nou, moet ze nog gaan toevoegen? Ja, ik wil nog even zeggen dat ik ben nog even vergeten dat verkozen de ganse middag in gaat krallen. Op de 6 oktober. Dus dat is toch wel wichtig om dat even nog bij te zeggen. Hand van Jenne voor jij doen? Ik denk het niet. Nu had ik je er aan genoemd. Mannen, mag ik u bedanken voor de komst naar de studio. Graag gedaan. En alle spelende en nog niet spelende leden die nu bezig zijn met de repetitie. Want ik ga begrijpen dat ze nu op dit moment live bezig zijn. Wordt vervolgd. Meer kan ik niet zeggen. Heel veel succes voor dat matinee-concert op 6 oktober op de Maat in Kerkroo. Met de Koninklijke Harmonie. Sint Philomena. Gewemet. Mannen, dankjewel voor de komst naar de studio. En doe eens bedankt. Zullen we voor helemaal afsluiten? Ja. Adieu, Adieu, jong. Adieu. Tjussie, Doa. Adieu.